Al enige tijd klinkt bijna dagelijks het geluid van een trombone vanaf de Keutenberg het dal in. Waarom doe je dit eigenlijk? Zoals we allemaal last hebben van quarantaine, laat ik het zo maar even zeggen, heeft de fanfare dat ook. En je moet weten, mensen van de fanfare die komen 1 keer per week bij elkaar om te repeteren. Soms nog een uitvoering, je doet buiten marcheren met Koningsdag, met processie, met koningsvogelschieten. Dat is van de ene op de andere dag helemaal gestopt. Toen dacht ik, maar ik laat mij niet stoppen. Ik woon hier op een heuvel. Maar je had het over quarantaine, hè? Dat had dus iets te maken met dat beroemde coronavirus. Absoluut. Die tijd bestaat nog steeds. Die bestaat nog steeds, ja. En jullie, hoe is de toekomst daarmee? Geen idee, dat weten we niet. En nu nog die beroemde vraag, toch nog een keer. Hè? Hoe lang ga je nog door als het niet met de fanfare goed komt? Als het met de fanfare niet meer goed komt, dan gaan we tot het einde der tijden hierdoor heen. Of nogmaals, tot de gemeenschap zegt, Erik, het is welletjes geweest, laten we er maar collectief mee stoppen. Maar iedere keer als ik me ook maar een hint geef van we gaan ermee stoppen, dan krijg ik heel veel reacties met ga toch alsjeblieft door. Ik heb bloemstukken gekregen, potten jam, briefkaarten, mails, steunbetuigingen. Het is ongelooflijk. Erik, dankjewel en ga door, zal ik zeggen. Nee, mooi besluit van dit gesprek. Absoluut. Dankjewel. ABBA is, ik heb dat vroeger wel eens onderschat. Maar als je die nummers bekijkt, die zitten zo goed in elkaar. Dat is ongelooflijk. Geen wonder dat dat nu 40, 50 jaar later nog steeds gewoon goed is. Winner takes it all. Ik ga het bekendste nummer van Rieu spelen. Ja, het is niet van Rieu. Het is van Shostakovich. Maar het is de Second Waltz. Op trombone. Geweldig. Een ode aan al die mannen en vrouwen bij Rieu. Ik vind dat fantastisch wat die doen.